Zijn broer en zuster staan klaar op Schiphol. Zij praten nog even na over die nieuwere oefening in Milaan. Een kleine zwieber zat er in zijn lijf. Maar kijk, de hele draai pakte met zijn linkerhand even mis. Dan had hij toch weer te pakken. Nu gaat zijn afstand komen. Dubbel salto, dubbel schroef. En net een nahup. Oeh, ik ben er moe van geworden. Ja, op zich, hij wil bijzonder zitten. Voornamelijk op het eind zit al iets aparts bij. Denk ik dat volgens mij wel op dat ik een element maar in aan hem pakte en vervolgens nog goed bijpakken. Heel spectaculair, maar ja, het wie net de oefening die ik van plan wie om te doen eigenlijk. Nee, dat net. En terug die PFV'tjes kwam Epke net verder als een toch wel wat teleurstellend vijfde plak. Hij kwam zijn oefening terug, maar hij kent volle betten. Dus dan denk ik zo van, dan baal ik gewoon eigenlijk van de vierde plak. Terwijl vierde van Europa nog steeds eigenlijk een goede klassering is. Maar ja, als het niveau heeft, wat Epke heeft, dan kent ze mij dan om de prijzen. En dan is het teleurgesteld als het net lukt. Dus zoveel ik dat krijg ze hut, ja. En wat doet hij nu? Wat gaat hij nu doen? De Koolman ook nog? Ja, ook nog. Maar nu hangt hij stil. Kijk, nou moet hij doorgaan en daar even een vertraging. Ik weet waar ik aan lei waarom ik deze oefening net goed terugkwam. Puur omdat ik de tredde vluchtelementen verkeerd heb inschatten. En dat kan ik verbeteren terug in de volgende voorbereiding. Als mijn lichaam natuurlijk dat tasteert. Om vaker of meer oefeningen te doen. Dus ik als hij een keer net zo gaat als worst. Dat is er maar wel goed uit terug kan steunen. En ik denk als ik daaraan kan werken, dan ben ik beter voorbereid voor het volgende toernooi. Dus dat het wel een positief puntje aan Sam wedstrijd. Dat het is net een prestatiemoment, maar een leermoment is het eigenlijk. Een leermoment op dit EK en dat maakt mij naar het WK. Een leermoment wie het ook voor Marit Ewald van Ljouwert. Zij maken haar debuut in Milaan. Nou, ik weet niet, maar met de spanning en zo, ik was best wel zenuwachtig daarvoor en zo. Omdat ik ook als eerste van Nederland moest en dan moest ik soort van, ja, ik weet niet maar. Ik was wel heel zenuwachtig van tevoren, alleen toen ik eenmaal bezig ging het gelukkig wel goed. Voor Ewald wie het de eerste keer, voor deze Herre Zonderland wie het al de zonde keer op een EK. Hij is mij Juri van Gelder de routinier in de turnploeg. Ik mocht een meerkamp doen met Epke, wat les hier van een schouderblessure. Dat is voor mij een hele mooie motivatie om goed te presteren. En dat ging ik goed. Ik ben goed tot de meerkamp kwam en ik ging een grote fout maken. En uiteindelijk zo aan het 20e worden en dat is de beste klassering ooit voor mij. Dus dat is eigenlijk een heel succesvol EK geweest. Ja. Epke Zonderland, hij wordt dus vijfde. Ja, dat is voorzien waan toch wat teleurstellend. Hij hier graag zijn eerste EK-medaille pakt. Hast je enig idee hoeveel mensen er toch een beetje teleurgesteld zijn? Ja, nee. Je hast namelijk een reputatie opgebouwd, hè? Ja, nee, klopt. Ja, op een gegeven moment als ik goed is presteren, dan verwachten mensen dat het wel vaker gaat gebeuren. En dus ik wil terecht, want ja, tuurlijk, ik wist van mezelf, ik ben de kanshebber. Dat heb ik verder hier, ik wil laten zien. En ja, jammer genoeg lukt het dan deze keer net, maar ik heb wel vertrouwen dat het in de toekomst nog wat vaker goed zal gaan.